in Nederland staat een barak, daar dienen een aantal soldaten. Eenzaam en zonder een beetje vermaak, in de rimboel van alles verlaten. De jongens die sloegen de handen ineen en zelf een kantine gaan bouwen. Gedoopt met de naam van een heel aardig dier, gemakkelijk om te onthouden. Jongens, zet hem op, in de witte muis met de twee rode oogjes. Jongens, zet hem op, want je moet het uit in de muis, dat is logisch. De koffie is heerlijk, de koek is erbij, alleen het biljart moet je meester op zijn. Want de ballen die rollen met boogjes, in de witte muis met de twee rode oogjes. Als je de muis eens van binnen bekijkt, geloof me, het is om te velen. Stoelen te weinig en tafels te veel, en toch zou het anders niet willen. Het buffet is wel klein, maar toch ruimschoots voorzien. Van alles is er steeds te krijgen. Modelpapier, zeep, poensmeer, veters en band, om van een pot brood maar te zwijgen. Jongens, zet hem op, in de witte muis met de twee rode oogjes. Jongens, zet hem op, want je moet het uit in de muis, dat is logisch. De koffie is heerlijk, de koek is erbij, alleen het biljart moet je meester op zijn. Want de ballen die rollen met boogjes, in de witte muis met de twee rode oogjes. De koffie is heerlijk, de koek is erbij, alleen het biljart moet je meester op zijn. Want de ballen die rollen met boogjes, in de witte muis met de twee rode oogjes.